Welkom op 2 januari op jullie teamtraining. We gaan de komende 2 dagen met elkaar van alles doen op het gebied van samenwerken, communicatie. Dat betekent ook dat je elkaar daarop aanspreekt. Gewoon door. Zijn dit de 2 partijen? Ja. Er was er eentje achter die een paar gehaald erbij, hè? Dat is team spirit, hè? Verwachting is werk aan een groepsproces, denk ik. Is bij ons op zich best wel anders, omdat we allemaal op afstand werken. Dus ik ben heel nieuwsgierig wat het resultaat gaat worden. Ja, ik hoop wat meer te weten te komen van de mensen achter de namen, want je kent heel veel namen, maar de mensen hebben we nog niet zo heel vaak gezien. Kijk, er wordt van ons natuurlijk wel een stukje communicatie verwacht omdat we allemaal instructeurs zijn. Dus wij zijn normaal communicatief redelijk sterk, denk ik al, van onszelf. Alleen onderling communicatie is natuurlijk bij ons wel een best wel een gek verhaal. Dat we elkaar niet heel veel zien. De missie is schieten. Blijf spelen. Hey, goed, hè? Blijf communiceren. Kom maar. Rechts. Ja. Rechts. Ja. Kom. Ja. Mies. Nee, degene die komt beter laat. Ja? Maar je speelt ook nog naar die andere toe. Dus je vraagt hem hard en duidelijk. Yo, Chris. En dan doormaken. Ja. Ik vind het wel spannend om met de jongens het veld op te gaan, maar valt me 300% mee. Ja, je ziet hoe sommige mensen reageren op bijvoorbeeld bepaalde spellen of trainingen. Je ziet hoe dat de rollen een beetje verdeeld zijn. Ja, je ziet inderdaad wie leiders zijn en wie gewoon doet wat er gezegd wordt. Maar ik denk wel dat een aantal collega's wat introverter zijn die nu wat meer, omdat het los spel was, maar meer in de groep naar voren komen. Ik laat nog een beetje op me afkomen. Ik vind het wel spannend, maar het voetbalgedeelte heb ik achter de rug, dus dat heb ik overleefd. Naar de essentie kunt. Het idee is ook dat het hier back to basic is. Ik heb een paar algemene mededelingen en daarna gaan we over op het analyseren van de voetbaltraining. Als jij blijft staan en ik trek hem strak en de rest die tussen ons in staat. Als ik nou 4 gelijke stukken heb en ik heb 4 haakse hoeken, dan heb ik een vierkant. Jongens, allemaal naar 1 kant van de lijn lopen. 18 allemaal verschillende instructeurs, allemaal eigen baas normaal gesproken. Dus hoe dat zich vormt in 2 dagen, dat is wel speciaal om te zien. Maar het proces op zich heel erg interessant, heel erg veel geleerd. Veel inzichten gekregen die je normaal gesproken op je werk niet hebt. Je zit toch in je eigen regio een beetje vastgeroest, dat blijkt wel, hè? Dat zie je wel aan de groepjes. En toch wel wat meer contact zoeken met je eigen regio maatjes, zeg maar. Pittig, emotioneel. Tenminste, ik praat over mijn paard, hè? Heel erg veel informatie voor 2 dagen. Maar wel een heel stap verdere ontwikkeling, denk ik, voor het hele team. Maar vooral voor de regio's. Dat komt denk ik elke keer in zo'n training naar boven. Dat je toch over bepaalde struikelblokken van jezelf denkt. Maar als groep zijnde was het wel heel erg mooi te zien hoeveel dynamiek in de groep zit. Hoeveel energie erin zit.